Het morgen, hè? Alles uit, hè? Hier, hier, pak de salut, hè? C'est la vie, c'est la vie. Dadelijk een telefoon uit dat er een brand was in theater. En we alles weer op als een blad nu hé. Maar we branden het maar. Ik heb de impressie dat er mensen in de zon zijn. En dat ik het in het zijn stond. Dus is er een stikje bij zich, zeker, hè? Stikje zijn we, dames en heren, in de zon. Voor het sproten zijn, hè? Ja, dat is te voorzien in ons budget, hè? We moeten ons liters per jaar sproten, hè? Als we op het einde van het jaar liters water over en met ons sproten we allemaal kanderen af, zie. Ja, de tijden zijn natuurlijk veranderd, nou, dames en heren, in de zon. Als ik nog jonger pompier was, hè, dan was ik bij de Clarence. Jo, dat was er wat, hè. En dan moesten we de stad lopen, hè, met onze Clarence, hè, en blozen van brand in dozenke van mijn tand. Jammer ga ik niet toe lachen, maar dat was een soort corvée, hè. Dat was blozen en blissen tegelijkertijd, hè. En dan nog allemaal expliceren hoe dat het brandde, hoor. Ja. Maar fijn, in daar en toon brandde het niet zo veel als na de dag van vandoor, hè. Nee. Als het een keer of twee draaiende jaar serieus brandde, dat was fijn, hè. Dus dat ligt, en wat dat ligt, dat weet ik niet, hè. Ik paas dat er toen nog zoveel mensen niet horen die een assurance kosten betalen. Ja, ga een lach door mij, maar dansen, hè. Ik heb natuurlijk mensen zien janken als hun oor in brand stond, hè. Maar ik heb er ook zien lachen, hè. Of die goed worden dat we het erop doen worden en dat blisten. Nee. In mijn jonge tijd, hè, dames en heren, in de zool, dat was helemaal wat anders, hè. Dan gingen we zondags morgens met de Clarence de stad. En dan was dat met de blusdarmen te proberen, zie je. En zo gingen we van de ene café naar de andere. En zo blisten we alle voeten, zie je. Dat was ook goed voor de darmen te proberen, verstoorde. Ja. Je weet dat wel, eindelijk en toen. Dan halen we alle zo een grote kar met een ton op met water, hè. Dat was de waterbevoorrading, hè. Ja. Maar nog lang dat de stad rijker werd, werden de pompiers ook rijker. En dan kregen we later dus een schone woegel met waterreservoir op, hoe dat je de darmen kost nevelen, hè. Ja. Maar namen een chique woegel, hè. Een echte pompierswoegel, hè. Hoe dat we met een heel escadril inkinnen, hè. Hoe dat je overal mee kunt kijken, hè. Oh, dat is wat. Nou moet ons eens proten, hè, dames en heren. Volg deze liter en 30 meters leren. Ja. Als de jeep komt ongeraan, hè, dan stapt een tweede escadrille uit. Wij draaien, man. Ja, gewoon een lach erbij, maar ze moeten hun pompiers gewoon goosloven zijn, hè. Weet je gewoon dat ze er niet veel meer vingen? Weet je gewoon wel hoe wat condities dan een wet moet voldoen voor pompier te kunnen worden. Aan dansen, hè? Dat je groot zat of klein, dik of dien, lijnig of lump, dat heeft allemaal geen belang, hè? Maar je moet kunnen oorsnaan, verven, notities hebben van plekken raar en schraalwerk raar, en sertu goed met de koe te kunnen spelen, hè? Maar rap zijn we ook, hè? Ja, in het reglement staat dat we binnen de 5 minuten na de oproep moeten ter plekke zijn, hè? En dat zijn we altijd, hè? Altijd. Ik weet niet dat ik al nog grappen leid, 10 jaar later, aan een grote brand die er geweest is, op de universiteit in Ever. Ah wel, binnen de 5 minuten stonden we ter plekke, hè? Voor mannen geen waterbaan. Totdat er hier op gedacht kwam dat de dal doen eigenlijk. Maar dan was er niemand die wist dat dat plumpje maar zei om het water uit de dal te pumpen. Enfin, zo'n half uur later, als de pompiers van Schoorwijk door worden, dan worden we al een uur ontsproten. Niks zo goed, hè, beste mensen,
als de gewoonsbrood. De gewoonsbrood, hè. Dat we de stik van uw leven als je door jaren met gespruiten hebt, hè. Zert u als je kind sproten met liefde, hè. Gelijk als ik, hè. Ja, ja. Niet, ik heb van zijn leven geweest, hè, beste mensen. Dat ik in een brandend oos liep, hè. En dat ik terug boven kwam met een radio, hè. En de ogen hier pakte de radio uit mijn allen en smijt een vroom in de brand. Ik vroom erachter en kwam vroom boven met een radio. De ogen hier pakte een vroom uit mijn allen. Droog hier eens kijken, ik zuur mijn leven met een radio uit aan een brandtoelen, hè. Totdat de ogen hier tegen mij zei, horen de goede door de naar inloeten, dat is te kapotte. Ja, ja. Nee, nee, beste mensen in de zool. Het spaart me moe. Ik zal moeten sproten zijn, hè. Er zit niks anders in. Het zou moeten zijn dat ik even sta een spiegeltje... Ja, dat is het. Zie het, hè. Als je dat duurt, hè, beste mensen in de zool, zo een signaal dat regelmatig vroom komt in de stad, hè. Ah, wel, dan moet ik dat goed onttaven, hè. Dat is teken dat ze onder voet een etiket hebben met de wezen. Ik zei leven, ze pompeer. Heel mijn leven moet ik sproten. Den darm langs toe, den darm langs die. Op dezelfde wadden hier. Is er hier danst een brand. Moet de wallen rap kom blissen. Immer smoeter zakske zat. Onze stiele schip plezier. Van het een in het ander joh, lieve wolen in gevoel. Sproten is een zwoer korvei, alles goed bij consumsvee. Moe bedreun, toch moe bedreun. Moesten mussums nodig hebben. De telefoon stoort heel kind voor. En belde 22 draad. 22 draad.